Jurgen Matthij, terecht de man of the match verkiezing voor jou. Je koopt er helemaal niets voor, maar wel een beloning voor een goede wedstrijd. Ja, ik denk dat je goed begint. Ik koop er niks voor. Ik denk dat we het als team goed hebben gedaan. Het was een open wedstrijd, vooral de eerste helft. Ja, je speelt wel goed, maar je verliest, dus dan heb je daar uiteindelijk helemaal niks aan. Wout Weghorst, ik heb hem niet gezien. Ja, ik heb wel genoeg. Je moet hem in de gaten houden. En ik denk dat we het met Wout samen in het centrum goed hebben gedaan. En daarbij zijn we goed geholpen door de rest van het team. Dus ja, dat was goed. Jullie verliezen met 2-1. Dit is er eentje in de categorie onnodig, ondanks dat AZ goede fases had. Maar als jullie de eerste kansen benutten, dan spreken we hier heel anders met elkaar. Ja, maar ik denk dat de eerste helft was heel open. Ik denk dat wij kregen goede kansen. Hun kregen goede kansen. Ze voetbalden eerst zelf goed. We hadden moeite met het spel van hun. Maar je doet wel mee en je krijgt kansen. Dan sta je 2-0 achter. En ja, dan wordt het lastig. Maar ik denk dat we de tweede helft zijn we er vol voor gegaan. Je maakt nog op tijd de aansluiting, dus de 2-1. We hebben er alles aan gedaan, maar er staat niet meer in vandaag. Uiteindelijk gaan jullie echt voetballen als die 2-1 uit de lucht valt van Messehoed. Het is jammer dat jullie niet zo de kleedkamer uit zijn gekomen. Dan had je veel meer tijd gehad om die 2-2 te maken. Ja, maar ik denk dat AZ het begin van de tweede helft ook nog heel goed voetbalde. Ik denk dat er een moment was dat we, ik weet niet hoe lang we achter die bal aanliepen, maar dat deden ze heel goed. En, ze maakten hem dood, hè? Ja, ik denk, dat deden ze heel goed. En ik denk dat het moment dat wij gingen voetballen, dat we het hun heel moeilijk gingen maken. En dan zie je ook wat we aan de bal kunnen buiten het duel spelen en als team samenstaan. En dat was prima, alleen je hebt er heel weinig aan. Stel dat je toch nog een beetje tot tevredenheid dat in de slotfase van de wedstrijd AZ niets meer in te brengen had. Dat jullie bovenliggende partij waren. Dat is toch knap tegen de nummer 3 van Nederland. Ja, maar ik denk dat komt na het weekend wel. Als je dan de wedstrijd gaat analyseren met z'n allen. Maar op dit moment heb je gewoon 0 punten en je verliest de wedstrijd. Dus je staat hier heel zuur erbij. Toch met een klote gevoel naar huis. Ja, dat zeker.